Hey hoi, leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe video. En ik heb vandaag een unboxing video voor jullie. En het is een pakketje van Dutch Mills. En zoals je in de beschrijving misschien al hebt gezien, gaat het om inkt van Ferris Wheel Press. Nu ben ik ook ambassador, zoiets van Ferris Wheel Press. En heb ik een leuke kortingscode op de Amerikaanse site, ook op de Europese site overigens. Maar die betaling op de Europese site vond ik heel ingewikkeld. En op de Amerikaanse website komen er natuurlijk taxes en al die andere dingen overheen. Dus heb ik deze keer iets bij Dutch Mills besteld. Ik vind de flesjes namelijk super mooi. Dus wil je, ze hebben daar natuurlijk niet allemaal, maar ja, mijn voorkeur heeft het nu even om ze daar te kopen. Woon je niet in Nederland, zou ik gewoon lekker mijn kortingscode gebruiken die hieronder staat. Maar anders is Dutch Mills zeker een aanrader. En ik heb hem stiekem al even opengemaakt. Dan krijg je het dus wel echt gewoon super mooi verpakt ook nog eens. Dus ja, super alternatief voor iedereen die in Nederland woont. En niet eens alternatief, maar gewoon een hele fijne winkel om het te kopen als je in Nederland woont. Dus wat mij betreft zeker een aanrader. En ik kan wel zeggen, koop het alsjeblieft op de Europese site of op de Amerikaanse site. Want ja, dat zou mij dan wat opleveren. Uiteindelijk vind ik het gewoon fijn om deze inkt te gebruiken en aan te raden. En nou dat. Dus ik hoef er niet per se iets aan te verdienen. Ik heb deze overigens zelf gekocht. Dus geen gesponsord iets of wat dan ook. We gaan ze even openmaken. Want ik heb drie kleurtjes eigenlijk een beetje random gekozen. En ik heb bedacht dat ik dat eigenlijk in dit boekje even iets, een swatch of zo wil maken. Of in ieder geval een pagina wil maken met die kleur. Om het ook gewoon te kunnen laten zien, want ze hebben vaak een hele mooie glinstering erin. En het ziet er gewoon mooi uit als je een pagina van maakt. Heb ik ook een aantal voorbeelden van gezien op Instagram. Ik ga proberen het niet na te doen, maar in mijn eigen stijl te maken. Nou ja, genoeg excuses en uitleg en weet ik veel wat allemaal. Hieronder een linkje naar Dutch Mills. En ik zou ook het andere linkje voor als je niet in Nederland woont eronder zetten. Ik ga jullie omdraaien en dan gaan we ze uitpakken. Ik vind het zo leuk om uit te pakken. Altijd een lief kaartje. En zo gaaf ingepakt. Ik ga eerst even de pen doen. Ik heb nog geen enkele pen van Ferris Wheel Press. En ik ga echt geen vulpen voor 100 zoveel euro kopen. Dus ik heb die van 28, denk ik. Heb ik gekocht. En ik ben vooral heel erg benieuwd naar het verschil met bijvoorbeeld een preppy vulpen. Dit is de teal. Vond ik een mooie kleur. Nou, hij zit in ieder geval mooi verpakt. En dit is hem dan. Ik heb de medium punt gekocht. Vooral omdat ik allemaal small heb en dacht, ik ben heel benieuwd hoe dat dan in medium gaat. Nou, nu is de vraag, hoe en wat gaat die open? Moet je daar een tutorial voor kijken? Nee, je moet gewoon stevig drukken. Er zit een converter in, of niet drukken. Nou, er zit een converter in. Die zit er dus al bij. Die moet je bij de preppy er natuurlijk altijd nog bij kopen. Nou, ik laat hem zo en dan gaan we zo even kijken welke inkt we erin gaan doen. Ik ben heel benieuwd. Ik weet nog niet, hij is heel licht. Dus ik weet niet of ik dat heel fijn vind. Maar we gaan kijken. Ik wilde er gewoon graag even eentje uitproberen. Wie weet dat dan ooit nog wel duur komt. Nee, ik kan me niet voorstellen dat ik zo'n dure vulpen ga kopen. Ik heb geen idee wat in welke zit.
Dus we gaan hem eruit pakken. Ik pak ze eerst even uit en dan vertel ik zo wat het is. Ze heeft het zo mooi ingepakt en ik pak het zo lelijk weer uit. Sorry daarvoor. Toen ik in eerste instantie mijn winkelmandje had gevuld en er weer naar keek, dacht ik, oh ja, ik heb allemaal groentintjes gedaan. Dus uiteindelijk heb ik daar nog een groene weer uitgehaald en een blauwe erin gestopt. Dit is de kleur Storied Blue. Histoire de Bleu. En dit is de Peter Moss. Grappig dat ze die dan ook... Oh, ik moet hem wel zo vertalen naar Pierre Mousse. Had ik deze wel goed laten zien? Ik zat naar mijn handen te kijken, niet naar de camera. En de Spruce Country Post. Ja, dat ga ik niet proberen in het Frans. Ik vind deze qua verpakking het leukst. Dus laten we daarmee beginnen. Ik vind die flesjes echt zo ontzettend mooi. En de verpakking ook. Dit is dus... Wat grappig dat het flesje niet helemaal vol zit. In tegenstelling tot bijvoorbeeld deze. Die zit toch verder vol, ben ik nou. Dit is 38 milliliter. Dit is ook 38 milliliter. Grappig. Oké, we gaan zo even de kleur bekijken. Meestal als je een beetje schudt, komt er nog een hele mooie glimmer tevoorschijn. Nou, in dit geval zie ik dat nog niet zo. Dan de Peter Moss. Zo mooi, hè? Die voorkantjes. Ik vind het gewoon een hele mooie verpakking. Heel erg benieuwd naar de kleurtjes. En de Storied Blue. Ik wil de doosjes ook graag heel houden. Die staan zo mooi op mijn bureau. Nou, we gaan ze eens eventjes bekijken. Alle drie de kleurtjes. Ik heb vanochtend al de nieuwe kleuren van Ferris Wheel Press even geswatcht. En ik moet er nog even bijschrijven welke kleur het is. Laten we dat ook met deze drie eventjes doen. Kan wel op één kaartje, denk ik. Even een kwastje pakken die een beetje fatsoenlijk is. Deze wel. Laten we met deze beginnen. Even goed schudden. Want vanochtend had ik er één gedaan, niet zo goed geschud. En toen was het niet zo succes. Bewaar deze even. Misschien doen we hem er weer terug op. Oh, wat een mooie kleur. Doe ik hem achter wat dunner en dan ga ik hier nog even een keer. En straks als hij droog is, misschien nog wel even. Hele mooie kleur. Ook moet natuurlijk drie kwastjes hebben. Want drie verschillende kleuren. Zo. Dat was die. We gaan vandaag niet helemaal goed dicht. Misschien... Dat ik toch eventjes weer wat erin moet doen. Dat dingetje dat ik er net uithaalde, dat hij er toch weer in moet. Dan de Peter Moss. De Pierre Moss. Mijn zoon gaat volgend jaar weer Frans krijgen. Dus ik moet er ook vooral goed mee oefenen. Als je het ook hebt, laat me even weten. Moeten deze er gewoon weer in? Of kan ik die eruit laten? Beetje meer mag wel. Oeh, wordt ook meteen een hele andere kleur als je een beetje meer doet. Veel donkerder. Zo. Met golfjes. Heel mooi nieuw liedje van Dikhout op de golven dansen wij.
En Spruce Country Post. Een beetje een gekke kwast voor, maar we gaan het zien. Blijft allemaal wel een beetje groenig, blauwig. Kunnen jullie dit nog zien? Nee, dacht ineens. Ik zie het wel, maar de camera niet. Nou, ik heb zoveel eraan zitten. Hier wel heel veel gedaan. Ja, dat is het die. Even weer terug naar de bovenste. Dat is niet die kwast, dat is deze. Hij was natuurlijk nog niet helemaal droog. Maar hoe meer inkt natuurlijk, hoe donkerder die wordt. Je kan er nog een beetje mee spelen zo. Nou, welke zullen we eens even in de pen doen? Ik vind eigenlijk deze kleur wel heel erg mooi. Kijken of deze nog een beetje donkerder. Ik heb hem donker in het midden. Zo. Deze gaat wel mooi dicht. Dit is ook weer zo'n dopje wat niet helemaal lekker dicht gaat. Ja, je kunt hem dus gewoon heel erg donker maken door er nog een keer overheen te gaan. Niet te veel smeren. Is maar net wat je wil. Oké, ik denk, ik ga er even bij zitten, dat ik die bovenste kleur wel het mooiste vind. Dus laten we even een knoeimol gaan maken. Dat ik er zelf, ja, ik zit er wel een beetje onder. Soms gaat het goed, soms gaat het minder goed. Niet met mijn mouw in erin hangen. Even een beetje schuiven. Zo. Ik doe hem gewoon erin. En dan draai ik het naar boven en dan zit de inkt erin. En ik kan hem nog even afvegen, maar ik stop hem er gewoon zo in. Ik heb hem niet helemaal vol, zie ik. Hij zei geen klik. Zo. Zo, ik doe even de dop er weer op, want ik ken mezelf. Dat gaat nooit helemaal goed. En dan hebben we even, nou, ik kan wel op de achterkantje van deze even doen. Nou zal hij het, oh, hij doet het best snel. Als dit een medium nip is, dan vraag ik me af hoe de kleine is, de small. Dus dit is Story Blue. Nou, best wel andere kleur als je hem zo ziet. Hij moet ook nog even een beetje op gang komen, denk ik. Maak er gewoon even een zootje van. Dat was een hele gekke B geworden. Nou, dit is de kleur. Ik weet nog niet. Ik moet de pen, ga ik nog even wat langer uitproberen. Ik ben nog niet heel erg onder de indruk. Maar meestal gaan ze ook wat beter doen als je ze wat langer gebruikt. Ik vind hem wel heel mooi eruit zien. Dus ik laat jullie over de pen nog eventjes meer weten. Dit zijn de kleurtjes die ik tot nu toe heb. Dus deze drie mooie kleuren. En ik heb ook al twee andere. Kunnen we dat allemaal zien zo? Ja. Oeh, wat is nou welk? Het staat er gelukkig op.
dat zijn de flesjes tot nu toe. En ik heb ook nog twee van die kleine ronde flesjes. Maar die vind ik zelf niet zo heel erg handig. Hier zit heel veel glitter in. Kijk, dat zit allemaal onderin. Dus deze, als je zo eentje hebt, moet je echt mega goed schudden. Dan heb je er een mooi glimmertje in zitten. Dus dat zijn mijn Ferris Wheel Press inkjes tot nu toe. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer.